Brooklyn. Een nieuwe toekomst in Machelen onder het indrukwekkende viaduct van Vilvoorde. Een plek met een lange geschiedenis. Van een roemrijke, maar vervuilende industrie tot grensverleggende, maar te uitdagende plannen. Een verhaal van vallen en opstaan. Nu ligt er een plan. Een plan van samenwerken. Van ideeën, belangen en vooral mensen samenbrengen. Een innovatieve en groene wijk, getekend door het architectenteam van Alexandre Dogen. Een werkwinkelwijk waar circulaire economie en de nieuwe maakindustrie centraal staan. Waar we zien, voelen en ervaren hoe onze producten gemaakt worden. En waar winkelen, werken en beleven gewoon samengaan. Een project dat op een hele unieke manier is gegroeid en een hele Sitte volledig herdenkt. Dit gebied, je kan het hier zien, dat is eigenlijk echt een van de grote industriële slagaders van de Belgische economie. Opgespannen tussen het kanaal en het spoor, eigenlijk de Noord-Zuid-lijnen van Wallonië naar de haven. Dus dat is een optimale locatie, maar die zelf met een conversieprobleem kampt. De roemrijke geschiedenis is eigenlijk gereduceerd tot fossielen en ruïnes. En de doorstart naar een meer hedendaagse economie verloopt moeizaam, is het minste wat we kunnen zeggen. Eerder dan op één site te werken of over één terrein hebben we eigenlijk getracht om een masterplan te maken voor heel de Noordrand. Er was vroeger een perceel, dat was van Uplace. Daar hebben we dan eigenlijk voorgesteld met vriend en vijand, dus met de auteurs en eigenaars van die site, Uplace. En met alle tegenstanders die historisch geprocedeerd hebben tegen dat project, om daarmee samen tot een nieuwe visie te komen die past in nieuwe stedelijkheid met nieuwe productie. En dat is een boeiende en moeilijke en lange oefening geweest, maar we zijn eruit geraakt. Dus voor mij is de vernieuwing niet alleen inhoudelijk in ons masterplan, maar ook de manier van werken. De maatschappij doet het zelf. We zijn in de eerste plaats gecharmeerd door de circulaire invulling. Dus waarbij dat, grondstoffen of afvalstoffen van de ene gebruikt worden als grondstoffen voor de andere, waar dat geprobeerd wordt om kringlopen te sluiten. Daarnaast ook het feit dat het een fossielvrij project wordt, waar dat geen gas of stookolie wordt gebruikt. En ook de inrichting van het park, waarbij dat, de waterloop, die nu nog verstopt zit onder de grond in een buis, terug opengelegd wordt en op die manier eigenlijk een open waterpartij gecreëerd wordt. Dus dat zijn een aantal milieuaspecten waar dat wij heel erg voor te vinden zijn. 1/4 van heel dat terrein is eigenlijk vrijgemaakt als een park met specifieke focus op rewilding, dus wildernis. En dan ook 2500 bomen. Dat is eigenlijk een grote bebossingsoperatie. Wij hebben als VUB-onderzoeksgroep de economische impact van dit nieuwe project op deze site berekend en onderzocht. En wij komen tot positieve resultaten, ook wat de spillover-effecten voor de wijk, voor de omliggende sites en voor de hele regio betreffen. De economische ontwikkeling hier gaat echt een trekkersrol hebben, een leadfunctie naar de omliggende zones. Wij hebben berekend dat het gaat over 3200 directe jobs op de site. En nog eens een 100-tal jobs in de onmiddellijke omgeving. Dat gaat over diensten voor pendelaars, maar ook horeca enzovoort, naast de site onmiddellijk daar rond. Wat we zien is dat er enorm veel nieuwe productietechnieken zijn die super geïndividualiseerd zijn. Dus als je naar dat soort van kleinere oplages gaat, dan ontstaat er een heel sterke band tussen zij of hij die koopt en zij of hij die maakt. De winkeliers moeten terug aan machtslui worden. En dit is de plaats om dat eigenlijk niet een klein beetje vooruit te gooien, maar direct de stok 2 kilometer vooruit en een superhoog ambitieniveau daarin te steken. Het gaat een gemengd project worden. En dat wordt bewust beoogd, die gemengde invulling, zodanig dat het volledig complementair is met de omliggende handelskernen.
De gebouwen zijn eigenlijk bedacht als flexibel invulbare casco's. Dat betekent grote structuren die telkens opnieuw zijn in te vullen naar gelang wijzigende behoeften of wijzigende noodzaken. Denk bijvoorbeeld aan belangrijke monumenten die we allemaal kennen, de piramides enzovoort, die al honderden jaren staan en die telkens opnieuw een eigen leven of een nieuw leven krijgen en een andere betekenis en een andere invulling. Om innovatie te genereren in een groep mensen of een groep bedrijven, moet je een aantal zaken in de mixer steken. Hè. En een van de zaken is de menging van big corporate en klein ambacht. Dus start-ups en kleine bedrijfjes moeten kunnen in de nabijheid zitten van grote spelers. En dat is voor mij de onderliggende grote missie van dit project, is eigenlijk die groepen samenhouden. In een project waar al die dingen een plaats hebben, heeft ook cultuur een plaats. En daarom ben ik ook heel blij dat we daar ook partners voor kunnen vinden. Hier zitten we met een concept van maakwinkels, waar dus eigenlijk bedenken, ontwerpen, maken, tonen en verkopen met elkaar in gesprek gaan. En in die context denk ik dat het extreem belangrijk is dat er ook voor cultuur daarvoor plek is. Brussels Philharmonic wil innoveren, wil eigenlijk een innovatief orkest zijn. Dat betekent enerzijds dat we wel onze traditionele werken blijven spelen in traditionele infrastructuur. Maar anderzijds denken wij dat het heel belangrijk is dat er culturele infrastructuur komt die de ramen opengooit. En die eigenlijk op een nieuwe manier de kunstenaar, de uitvoerende kunstenaar uitdaagt. Enerzijds om nieuwe kunstwerken te maken, maar anderzijds ook op een nieuwe en verfrissende manier te connecteren met de omgeving waarin hij zich bevindt. Voedselproductie en consumptie is een heel belangrijk deel in het creëren van zo'n circulair systeem. Ook omdat het afval uit de horeca bijvoorbeeld, of het afval uit de cafetaria van een bepaald bedrijf kan gebruikt worden als grondstof voor het telen van bepaalde gewassen, bepaalde groenten. De middelste hal heeft op de bovenste verdieping een hele grote stadsboerderij. Meer dan 6000 vierkante meter wordt daar gebruikt voor het kweken van voeding die ter plaatse zal geconsumeerd worden. Voor mijn bedrijf is het zo dat er vandaag een aantal investeringen lopende zijn of bijna afgerond zijn. Bijvoorbeeld een trambus van de luchthaven naar de Heijzel, die eigenlijk lateraal in de Noordrand met elkaar verbindt, wat een zeer goed en belangrijk project is. Die stopt hier aan de deur. Dus dat brengt je op 5 minuten van de luchthaven, 5 minuten van Vilvoorde Centrum en het station van Vilvoorde ook. Dat is wel belangrijk, omdat het station van Vilvoorde een zeer sterke hub is, waar we veel aan kunnen hangen. Dat wil zeggen, zet je daar steps en fietsen, op 2-3 minuten zijt je daar, sneller dan met de bus. Persoonlijk denk ik dat vooral elektrisch fietsen hier mogelijkheden heeft. De Model Shift verschuift veel meer richting elektrisch fietsen dan richting openbaar vervoer. Dus wij denken dat inzetten op elektrisch fietsen hier een enorme potentie heeft. We zitten hier vandaag in Machelen, een regio waar we heel veel jong, divers talent hebben. Maar ook wel een zeer hoge schooluitval, een hoge jeugdwerkloosheid. En natuurlijk, deze site biedt natuurlijk heel wat nieuwe opportuniteiten. 3200 nieuwe opportuniteiten om concreet te zijn. Hier komt de ACET Academy, een opleidingscentrum / ontmoetingsplek voor onze leden, studenten, werkzoekenden, jonge professionals, jonge starters en de ondernemers, de bedrijfsleiders. Via deze weg proberen we onze jonge mensen vooruit te stuwen in het leven. Opportuniteiten zoals stageplekken, internships, traineeships en jobs, zeg maar. De circulaire economie is een heel recente nieuwe ontwikkeling die eigenlijk nog in zijn kinderschoenen staat. Dat dat hier op zo'n grote schaal wordt toegepast, ja, is zeker heel vernieuwend voor Vlaanderen, maar ik denk zelfs voor een groot deel van Europa. Je kan heel lang wachten om voor iets enthousiast te worden, maar als we enthousiast worden, dan gaan we er wel echt voor, ja. Een voedingsbodem voor de heropleving van de regio. En ik denk wat je daar zeker tegenaan mag gooien is jong talent en die combinatie gaat toch wel wat vuurwerk geven. Die complementariteit zorgt echt voor een win-win en geen trade-off. En dat is wel erg belangrijk. Ik ben zelf enorm gelukkig met het project. En vooral dat er zoveel mensen zijn die zichzelf daarin vinden en die daar een agenda voor zichzelf kunnen definiëren. Ik hoop gewoon dat het er kan komen en wel zo snel mogelijk.